Ja, welkom jongens en welkom bij weer een gloednieuwe video. Vandaag gaan we kanaalvissen in het mooie Friesland. Chitten, Friese naam, dus het kan niet anders dan goed komen. We gaan nu dus een keertje kanaalvissen, dus wat anders dan we de afgelopen dagen hebben gedaan. Er is gevoerd, het is een hele mooie stek en ik heb net even boodschappen gedaan. Moet je eens even zien, hè? Vers bereid en nog warm ook. Ik denk, ja, die kan ik niet laten liggen. We gaan deze even opeten en dan op naar de stek. Ja jongens, we hebben weer een persoonlijke gids naar de stek toe. Wat is dat door het top? Friesland, niks te gek. Het is zelfs voor me voorgevoerd. Nou, wat wil je nog meer? Wat wil je nog meer? Op naar het stekkie. Zo, we zijn aangekomen. En hier hebben we de strijder helemaal naar de stek geleid en zelfs voorgevoerd. Ook dat nog. Dan verdien je een shout-out, zeker. Maar er zit een mooi stekje. Echt op een kanaal, op een driesplitsing. Een mooie aan deze stek is dat je hier zo aan de overkant een heel mooi rietveld hebt. Met daarvoor een lelieveld. Een mooie rietkant met een lelieveld. En daar ligt een kilootje voer sinds gisteren. Ja, niet meer. Dat is allemaal opgegeten. En ze hebben trek, hè? Ze hebben trek. En laten we hopen dat de meerkoet het niet heeft gedaan, maar dat de karp is. Zo is dat. Ja, je hebt gisteren nacht gevoerd, hè? Ja, maar dus, goed. Het weg. Maar anders dan... Je weet het maar nooit met die meerkoeten. Nee. We gaan in ieder geval twee engeltjes lekker tegen de overkant aan vissen. Misschien nog een beetje voer onder het kantje erin gooien voor mocht een hengel helemaal niet lopen en de andere wel. En we gaan kijken wat deze mooie stek gaat brengen. Let's go! Ja jongens, ik heb even de onderlijntjes klaargemaakt. Ik heb hier eentje voor jullie liggen. Het is een kanaalstek. En is gisteren gevoerd met hele bolies. Nou, wat ga ik dan mee vissen? Natuurlijk met hele bolies. Eén tip, zeker op kanalen, grote wateren, ga gewoon vissen waarmee je hebt gevoerd. Heb ik eigenlijk altijd het meeste resultaat op gehad. Ik vis vandaag met de Tigernet Crush, een 20 mm bol, onderlijntje van zo'n 20 cm. Het is een hele blubberige bodem, dus ik heb weer een stukje kurk erin verwerkt. Werkt echt top. De bol is toch iets lichter, blijft een klein beetje op de modder of erboven zweven. Waardoor die niet gelijk naar de modder gaat stinken en de vis hem toch wat makkelijker weet te vinden. Daarnaast, haakmaatje 4, niks te gek, gewoon een robuuste onderlijn. Vissen op een kanaal, dus moet helemaal goed komen. Zometeen zwaar lood aan de onderlijnen en dan kunnen ze gaan uitvaren. Oh. Ja jongens, zo ziet hij er normaal uit. Maar om op een kanaal vissen, doe hem gewoon een keer 2. 85 keer 2 is ook 170. Dus 170 gram. Er staat al wat stroming en zoals je ziet varen hier ook nog wel flinke units van boten. Dus geen risico nemen dat die gaat verplaatst worden. Dus gewoon lekker zwaar lood eraan. Ook aan die andere rig had ik wel nog een leukje voor. Een grammetje van 170, 180. Dat die heel mooi blijft liggen. Ook bij de mannen van tijgenotenkoop.nl ben ik net langs geweest. En wat het mooie is... Die hebben ook gewoon toplood in de webwinkel. Stel je bent gewoon daar je bollen aan het bestellen en je hebt gewoon nog wat N-tackle nodig. Super handig dat je dat ook gewoon... En al wat gevangen? Yo man, nee, al 3 weken niks. Probeer deze eens, met deze vang ik ze altijd wel. Wauw, zo, dat zit inderdaad een stukje beter. Nou, hopen dat de karpers ook gaan bijten. Hey! Alles in de tent, 30%! Hey. Ja jongens, ik heb ze een dagje niet gebruikt en dat vond hij niet leuk. Hij deed in één keer helemaal niks meer. Nieuw batterijtje erin, toen deed hij het nog steeds niet. Maar, volgens mij... Klinkt goed hè? Zij doet het weer. Dus we zijn er blij mee. Hij doet het weer. Fijn. Oh ja. Ja jongens, boot op de stek. Geen voerboot, grote boot. De brug staat open, ze kunnen er niet door. Als ze maar op mijn stek lopen toeven, gek. Ja jongens, het hengeltje kan erin. Zoals je ziet hier met de 2 loodjes. 1 bolletje en dan 7 bolletjes erbij en 3 verkruimeld. Niet te veel. Voor de rest voer je met de werpijp eigenlijk heel het rietkantje aan. Ik wil niet dat er 1 hele grote stek ligt. En dat die vis gewoon langs het rietkantje kan trekken. En dat die niet denkt, hé, daar ligt een hoopje van de voerboot. Die moet ik niet hebben. Lekker verspreid, niet te veel in de voerboot. Hij kan erin. Hij gaat
zo hard niet te duiken daar in het koekje in. Dat weet ik nu al. Een gevaarlijk koppie. Gevaarlijk mooi koppie is. Ik kan ook nog inzoomen door aan die lens te draaien. Ah, ik heb wel. Kijk er. Zal ik nu een metertje ervan af? Wel veilig, hè? Denk dit, ja. Ja, ik kan wel net keren, maar... Jongens, een tip, neem altijd de schroevendraaier mee. Voor je piepers, maar ook bijvoorbeeld als je stoel kapot is. Kijk, ik ben mijn buikje kwijt. Ah, hij past precies. Moet je zien. Geen buikje meer nodig. Zit als een koning. Ja jongens, tegenwoordig zijn we ook actief aan het worden op TikTok. Zo maken we ook van elke challenge dag een video. Volg ons dus ook gelijk even op TikTok en op Instagram. Je ziet het wel nog niet zo heel veel volgers. Maar mocht je nou wat kleine updates en dat soort dingen op je tijdlijn willen, volg ons eventjes. En ja joh, dan zie je dus weer een hele hoop voorbij komen. Ondertussen ben ik echt aan het genieten, dat wil je niet weten. De zon schijnt gewoon jongens, wat is dat lekker. Eerst gewoon een korte broek aan en zonder shirt. Wat een regende gekrijd heb ik allemaal gehad. Dus wat is het lekker om toch de laatste twee nachtjes nog een heerlijk zonnetje te hebben. Ik zit uit de wind in de zon. En geniet er geblazen jongens. Nog heel eventjes voordat het voorbij is. Het vliegt echt voorbij. Geweldig om zoveel mensen te leren kennen. En het was een fantastische trip. Het is nog niet voorbij. We gaan nog zeker afsluiten met een paar vissen. Nog twee nachtjes knallen. En kijken of we hier in Friesland ook een mooie vis kunnen vangen. Ik zie jullie zo meteen. Ja jongens, ik dacht voor de variatie doe eens gek een spaghettietje van de Jumbo. Opgewarmen in het pannetje. Ja, wat ik dus zie, zit er maar 20 gram eiwit in. Daar word je geen grote sterke jongen van. Dus, ik doe er gewoon ook nog een burgertje bij. Eurotje, euroknalla. Toch nog 15 gram extra eiwit. Beta. Nou jongens, ik moet zeggen, dat ziet er helemaal niet slecht uit. Lekker spaghettietje. We gaan eens even lekker smullen. Ja jongens, inmiddels is het donker. Deze baas is nog eventjes langs geweest. Oh, ik snap het al. Oh, lampje niet. Ja jongens, het is inmiddels zo donker als maar zijn kan. Deze baas is nog even gezellig langs geweest. Even karpen praat gehad. En wat zei je nou net? Bij een open kanaalwater 30er. Mag je maar op mijn nest bellen, dan kom ik foto's ja, maken. Ja, ja, ja. Dus die staat... Daar doe ik het voor. Die staat, dus vannacht, jongen, deze... 30 pointjes. Ja, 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 ja. Ik verwacht een telefoontje, ik verwacht het. Ik hoop het, ik hoop het. Dat zal het zijn. Nou ja, het kanaal is altijd natuurlijk in de nacht een stuk beter dan overdag. Dus het is ijzig stil, maar we gaan het bedje maar opzoeken. Nee, het is nog ijzig stil, hè. Nog. Hoe laat gaat die? Half twee. Half twee. Gaan we. Dat dacht ik. Oké, okay. Nou, slaap lekker en ik tot over een paar uurtjes. Tot over een paar uurtjes. Ik verwacht hem. Oké. Hey. Slaap lekker, jongen. Goedemorgen, jongens. Ik heb verdomd slecht nieuws. Hij is gewoon niet afgegaan. Wat is dat kut, zeg. Hey. Tweede keer kanaal, tweede keer blank. Ah, dat is echt een slecht teken. Staan ze. Hartstikke rustig. En hartstikke rustig. Geen piep gehad. Ik snap er echt geen ene malle moer van. Maar ja. Kan nog steeds. Altijd positief blijven. Maar ik denk het niet. Yes. Ja jongens, zelfs met een hardwand. Alles afgesnoept. Ja, dan vang je niet veel, hè. Dan vang je niks. Dat hebben we gezien. Wat een gekut. Als ik mijn andere ook ophaal en het is hetzelfde verhaal, dan... drama. Drama. Oei, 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 oei. Dat is even een lekker eitje om de kater weg te spoelen. Lekker eitje kaaspek. En we gaan dus even van genieten. Ja jongens,
alles is alweer opgeruimd. 10 minuutjes was ik klaar. En ja, dat was dan het einde van de sessie. Helaas is niks gevangen, hoort erbij. We gaan in ieder geval weer door naar Noord-Holland, dus vergeet niet te abonneren. Ene laatste sessie van de serie. Beach gaat ook weer een keertje mee, dus abonneer voor meer. Zien jullie volgende week weer om 3:30 met een gloednieuwe video.